Breien is iets wat al heel lang geleden ontstaan is. En iedereen heeft ook wel iets in de kast liggen wat gebreid is. Een vest, een sjaal, een paar sokken of een muts. Tegenwoordig breien we ook veel mobielhoesjes of mooie omslagdoeken. Maar wat maakten de mensen vroeger nou eigenlijk? De huizen hadden vroeger geen verwarming, dus moesten de mensen zich warm houden met kleding. Ze breiden dan bijvoorbeeld mutsen voor hun baby's om hun kale hoofdjes warm te houden. Maar 's nachts koelde het ook heel erg af, dus de volwassenen droegen ook een muts in bed. Een echte slaapmuts. Overslaan, doorhalen, afglijden. Insteken, overslaan, doorhalen, afglijden. Insteken, overslaan. Hey, hallo, zijn jullie er weer? Ja. Beb is aan het breien geslagen, ja. Leuk, dat is leuk. Ik las dus in de krant dat het goed is voor beide hersenhelften. Die gaan dan samenwerken. Nou, dat schijnt goed te zijn. Maar daarbij is het ook gewoon goed dat ik gewoon in de winter een dekentje heb, hè, want het wordt te koud. Ja. Leven van een zwerver is niet makkelijk. Niet makkelijk hoor. Het is koud. Het is koud. Het is echt koud. Ja, ik heb geleerd van mijn oma. Ja, die had een steekje los zitten hoor. Maar ja, hè. Was een beste vrouw hoor. Was een beste vrouw. Ja. Maar Beb die gaat er weer een eind aan breien. Houdoe! Er werden vroeger niet alleen mutsen gebreid, maar ook handschoenen. Deze waren niet voor de warmte, maar om wit te blijven. Vrouwen wilden vroeger namelijk niet bruin worden door de zon. Want de mensen die wel bruin waren, die werkten op het land. Dit waren de landarbeiders. En hier wilden de vrouwen niet mee vergeleken worden. Daarom droegen ze handschoenen, zodat hun armen wit bleven. Hoi, ik ben Agnes Bakker en ik brei niet met wol of katoen, maar ik brei met plastic zakken. Jullie vragen je natuurlijk af waarom ik met plastic zakken brei. Ik brei met plastic zakken om aandacht te vragen voor het grote afvalprobleem in deze wereld. Onder andere de plastic soep. Want als je plastic in de natuur gooit, dan waait het in het water en dat zorgt voor grote problemen voor bijvoorbeeld vogels en vissen. Ik maak er bijvoorbeeld iPad-hoezen van, omslagdoeken, sjalen, een hoes voor je laptop. Je kunt er van alles van maken. Maar het leukste vind ik om samen dingen te maken. Met kinderen of met volwassenen. Dat maakt niet uit. Daarom ben ik een heel groot wandkleed aan het maken. Iedereen die wil kan eraan meebreien. Jullie kunnen in de klas ook mooie dingen maken. Als je een klein stukje breidt, dan maken we het allemaal aan elkaar en samen wordt het een heel mooi groot kleed. Nou, zoals je ziet, het Beb de smaak te pakken. Ik heb al een mutsie en een sjaal en een tasje voor mijn spullies. En nu jullie nog. Wil je nou meer weten over breien? Bezoek dan de tentoonstelling Breien in het Fries Museum hier achter mij.